Laat ons het even hebben over de COMET-resistentieselectie. Dat is een methode die is gebaseerd op de evolutietheorie van Charles Darwin. Dat wordt omschreven als het overleven van de sterkste, the survival of the fittest. We gaan de duiven geen antibiotica meer geven. We gaan daar gewoon mee stoppen. Ze gaan natuurlijk in de stress terechtkomen. Ze gaan een weduwschap spelen. Ze gaan met velen in de korf zitten, elkaar pikken, weet ik veel allemaal. Daardoor gaan ze ziek worden. We weten dat. En dan gaan we ook eerlijk zijn. We gaan hen iets fatsoenlijk geven. Geen antibiotica, fatsoenlijke producten. Waarmee ze eigenlijk ook wel zich uit de slag kunnen trekken. Dat zijn de COMET-producten. Met die producten krijgen onze duiven een eerlijke kans om de druk van de sport, de korfdruk, lijkt wel dat zeggen. We zetten 20 duifjes in een korf. Die beginnen elkaar in de ogen te pikken, die doen van al. En dan komen ziekteproblemen. We gaan ze een eerlijke kans geven. Een aantal producten die van topkwaliteit zijn en die echt dat doel van die selectie te kunnen maken op een faire manier voor de duiven, die gaan we even bespreken. Een eerste product, en ik noem het ook bewust eerst, dat is de Risicuur Plus. Dat is eigenlijk een heel belangrijk product. Het is een wateroplosbare totale aanvulling van alle levensnoodzakelijke stoffen. Vitamine, mineralen, spoorelementen, elektrolyten, noem maar op. Het zit er allemaal in. Gecombineerd met belangrijke etherische gezondheidsoliën die een rol spelen in de ziekteafweer, in het algemeen. Als je dat product alleen zou gebruiken, dan zou je eigenlijk al serieus iets zien van wat een COMET-resistentieselectieproduct, wat dat eigenlijk teweeg brengt. Er is ook een ander product, dat is Winmix. Dat is alternatief, maar dat is niet wateroplosbaar. Ook totale aanvulling, alle levensnoodzakelijke stoffen, maar hier gecombineerd met darmconditionerende vezels. We zien verbeterde verteerbaarheid van zetmeel, eiwitten en vetten. De spiermaag vergroot. Dat product doet die spiermaag harder werken, dus die vergroot zich. Daardoor krijg je betere mest. Daardoor krijg je dan weer betere strooiselkwaliteit. Minder veren pikken. Dus je krijgt een hele scala van meer darmgerichte voordelen. Ze zeggen in de duivensport, darm goed, al goed. Wel, Winmix kan dat. Myobol, heel belangrijk. Ontwikkeling van ronde duiven. Dat is in de kweek belangrijk, maar ook in de recuperatie tijdens het vliegseizoen is de Myobol eigenlijk een uitstekend product. Tijdens de kweek, we zien die duifjes die liggen heel rustig in die schotels. En we zien die olie op die pennen, die groeien permanent, krijg kool. Je krijgt verhoogde botdensiteit, je krijgt toename van gewicht, meer gewicht dan anders, meer spiervolume dan anders, ronde duiven dus. Het effect op de vruchtbaarheid is nog het meest sprekende. Je kunt dus rekenen dat je, als je Myobol geeft, een week eerder speent. Dat is meetbaar. Daar kunnen we niet over een mening hebben, dat is gewoon vast te stellen. Een ander belangrijk product is Roni. Dat al vaak gezegd dat twee belangrijke voedingsbronnen de duiven eigenlijk wel in de problemen brengen. We spreken over eiwit en kalk. Grit. Die twee die doen niet anders dan het beschermende zuur tegen kiemen van dat te neutraliseren. Dat is heel vervelend. Want eigenlijk, een gezonde darm is een zure darm. De natuur heeft ervoor gezorgd dat het besmetten van een darm kan tegengegaan worden doordat de darm zuur wordt. Dus daarom hebben wij in een bepaald product, dus de Roni, hebben wij kiemen, probiotische kiemen toegevoegd die dat nadeel van dat zuur neutraliseren volledig tegengaan. StopMite, belangrijk product. Beetje bijzonder, we mengen dat onder het voer. De mest, het nest, de adem van de duifjes, die krijgt die geur. Daardoor gaan de parasieten weg. En die parasieten, dat zijn nu eenmaal de grootste conditievreters die je kunt inbeelden. Als ze problemen duiven krijgen, dat is altijd omdat ze een conditie verloren hebben. En als je dus de oorzaak van die conditievermindering aan de wortel aanpakt, de parasieten, de nachtelijke pragers,
dan staan we verder. Je ziet dat ook bij jonge duiven. Als je 's morgens ziet dat ze zo allemaal hebben zitten te trappelen op de mest, dan hebben die beestjes de hele nacht eigenlijk niet geslapen. En dan zijn die natuurlijk veel gevoeliger aan allerlei problemen, in hoofdzaak de bovenste luchtwegen. Nu, die stopmite, de duifjes rieken dat graag. Dus ik zelf riek het ook heel graag. Het is een hele aangename geur. En de duifjes die eens als ze thuiskomen op het tak zitten, die rieken die stopmite, die komen zo binnen. Dat is een meegenomen voordeel, niet onbelangrijk. Dan hebben we nog de clinoral. Dat zijn levende, sporulerende kiemen. Dat zijn microscopische kleine bolletjes die slapen. Maar wanneer het water eigenlijk bevuild wordt door mest, door producten met allerlei vitamines en die voeding zijn voor kiemen, dan begint dat te gisten. En die klein sporulerende kiemen die worden dan wakker, die ontwikkelen zich. En dat zijn vraatzuchtigen, die vreten al die vuiligheid op. En uw water blijft mooi proper van algen en van bacteriën. Moeten we nog eigenlijk een belangrijk product aanhalen, dat is de curol. Curol, het is olie. We weten dat de duiven tot enorme prestaties in staat zijn. Die kunnen 1000 kilometer in een stuk vliegen tegen 100 een duur. Maar die energie daarvoor, die halen ze uit olie. Die olie die ze in de granen vinden. Daarom zijn die ook op zoek altijd naar granen, want ze weten, daar zit het meeste olie in. Wel nu, die olie, die vormen dus microscopische druppeltjes die ze in hun hartspier en ook in de extremiteitenspieren, dan slaan ze daarop. En samen met de zuurstof, die ze dus op een heel efficiënte manier uit hun ademhaling halen, is dat eigenlijk de brandstof voor hun motor. Dus curol gelijktijdig brandstof en ook wel afweer tegen ziekte. Dus nu hebben we zo'n beetje die producten gehad allemaal. En ik wil u toch ook uitnodigen om dat eventueel, wat ik u nu allemaal verteld heb, om dat nog eens na te kijken op onze website www.comet.be. Ook niet bang zijn als je een vraag hebt of een probleem hebt. Ga niet slapen met die vragen. Dus stel ze via info@comet.be. Mocht ons gewoon bellen. En je krijgt daar meteen een antwoord op. En laat ons afsluiten toch met een conclusie. Duivensport, dat doen we met gezonde, niet met zieke dieren. Onze duivenhokken zijn geen hospitalen, vol met antibiotica. We gaan werken zonder antibiotica, met een eenvoudige logica die veel en sneller merkbare resultaten oplevert. Dank u.